Ay sa senaxi jerenjuva, mama tendete jerenjuva. Ay sa senaxi jerenjuva, mama tendete jerenjuva. Ay sa senaxi jerenjuva, mama tendete jerenjuva. Botti Sanchez. Geboren in Suriname en een groot gedeelte van zijn leven in Nederland doorgebracht, is bezig te re-emigreren. Suriname, een land geteisterd door faillissement en schreeuwend om entrepreneurs die helpen bij de wederopbouw, heeft in Botti Sanchez een man gevonden die liefde voor het vaderland omzet in daadkracht. Aangespoord door dit soort moed en de positieve uitstraling die dit heeft op anderen, besluit ik om hem te ondersteunen en hem te vergezellen naar de plek waar zijn creaties tot stand komen. Geholpen door een gids die de boot behendig langs rotsen en door het ondiepe loodst, gaan we op weg naar Piekingslee, een Rasta-dorp waar Botti een economische binding mee heeft en zijn leven en dat van anderen helpt vorm te geven. We leggen aan bij een kleine nederzetting waar zendelingen de lokale bevolking bekeerden naar het christendom en die vermengd met Winti een eigen vorm heeft ontwikkeld. Een laatste telefoontje voordat we de geciviliseerde wereld verlaten en een verkoelend bad wat in deze hitte geen luxe is. Ik ben een jaar of twee geleden ben ik voor de zoveelste keer op vakantie geweest in Suriname. En toen had mijn vriendin een tip, laten we naar Gunzi gaan. Ik zelf als Suriname was er nooit geweest, dus ik dacht oké, kom we gaan. En ik heb daar eigenlijk mensen ontmoet aan wie ik heb verteld dat ik geen ogenblik terug wil komen wonen in Suriname. En dat ik iets met interieur wil gaan doen en hout uit het binnenland hier. Zij hebben mij dus toen in contact gebracht met de groep Rastamannen, met wie ik dus nu samenwerk, omdat zij dus de enige team waren hier langs de rivier die eigenlijk een beetje kwalificeerde om het werk uit te voeren wat ik wilde doen. Ik heb toen mijn eerste ontwerpen gemaakt. Ik ben naar die Rastamannen geweest. We hebben kennis gemaakt en het was in principe gelijk een heel goed contact. Er was een hele goede band direct samen. En vanuit dat punt hebben wij de eerste modellen ontwikkeld. Ik ben toen even teruggegaan naar Nederland en toen ik dus terugkwam na 2 maanden, toen stonden mijn eerste modellen klaar. Ik hoefde alleen nog wat afwerkingen te doen, maar dat was voor mij zo geweldig dat ik op dat moment besloot van ik kom nu terug wonen in Suriname. In de vertellen zijn je verleden jaar afgelopen water, jongen. Nou, ananas. Jafaro Maisa.
Peking Slee. Het dorp waardoor Botti de moed heeft verzameld om terug te keren naar zijn land. Deze mensen hebben hem dus geholpen en het vertrouwen gegeven om definitieve stappen te kunnen zetten. Ik verwonder me over zoveel harmonie. Lachende kinderen en tevreden gezichten. Dit is een andere wereld dan waar ik vandaan kom. Sinds ik hier ben heb ik nog geen onvertogen woord gehoord en geen agressie waargenomen. Maar in zoveel schoonheid kun je God ook niet verdoemen, lijkt me. Er is een wederzijdse afhankelijkheid en die wordt hier begrepen en geleefd. En ik begrijp wat werkelijke rijkdom betekent. En daarmee valt de zogenaamde wilde die ik heb in mijn dorp Amsterdam naar ordinair consumeringsgedrag af. Na de zakelijke beslommeringen, tijd om te eten en te drinken. En ik vraag me ondertussen af hoe dit zware meubilair verscheept moet gaan worden. Dit is de eerste keer dat ik in een regenwoud ben en het is adembenemend in de ware zin des woords. Zoveel zuurstof. Ik hap naar lucht alsof ik dagen niet gegeten heb en ik weet niet wat ik met deze overvloed aan moet. Hijgend sjok ik achter Botti aan om een glimp van zijn werk vast te leggen wat hij hier verricht. Camera en statief wegen zwaar en toch weiger ik elke hulp. Vastbesloten om net als de Marons mijn eigen kruis te leren dragen. We zijn dus nu eigenlijk op een van de werkplekken in het bos. Zoals je ziet, zodra wij een boom gaan bewerken, doen we dat dus ter plekke waar de boom in principe is omgevallen of omgehakt of op nominatie staat om omgehakt te worden. Dat doen we in principe tot nu toe nog omdat we een behoorlijk stuk het oerwoud in moeten om de bomen te vinden waarmee we werken. En bovendien, we kappen niet alle bomen om die we zien. Het zijn bomen die op de nominatie staan van kostgrondjes, dus dat zou toch omgehakt worden. En vroeger werd het eigenlijk voornamelijk gebruikt om te verbranden of om prappies te maken. Of het zijn bomen die al volgroeid zijn en van ouderdom zijn afgestorven of om andere redenen zijn omgehakt. We bewerken de boom daar en wanneer we dus zeg maar het grove product hebben, dan wordt hij teruggesjouwd naar de werkplek. En van daaruit wordt het verder verfijnd en klein gemaakt. Maar er is nog een andere reden om in het bos te werken, in ieder geval voor mij, is dat ik een behoorlijke... Ja, het is een hele aparte sfeer, het is een hele aparte inspiratie. Je kan niet anders als één worden met de natuur hier op een gegeven moment. En wanneer ik met het team samen ben, dan is er ook gewoon een bepaalde positieve energieke lading waaruit ik weer heel veel inspiratie krijg. En voor mij is het gewoon dus echt creëren in een heel natuurlijke atmosfeer. En vandaar komen dus ook heel veel van mijn vormen tevoorschijn. Ik leer door het hout eigenlijk heen te ontwerpen. Het hout heeft bepaalde vormen, lijnen. Je kan uit een breuklijn kan je een hele leuke vorm halen door om die breuklijn heen te moeten werken, waardoor dus de vormen veranderen. Je kan iets zien waardoor je een idee krijgt om een andere vorm te maken. Maar het is bovendien het tasten van je werkmateriaal wat je extra vormgeving geeft. Ik heb in de tijd, tijdens een van de gesprekken met Erwin, hebben we het dus over hoe het creativiteitsproces zich ontwikkelt tijdens de vormgeving.
Er zijn meerdere vormen. Je hebt vaak een bepaalde grove, vage vorm in je hoofd. Een beetje een mistig idee van, ik wil ongeveer dat. Maar pas wanneer je met je materiaal zelf bezig bent, komt de uiteindelijke vormgeving. En in sommige gevallen is het een basisidee wat je al had. Maar in heel veel gevallen, dan leert het materiaal wat je kan en wat je niet kan. We werken met hele boomstammen. En een van de beperkingen is dus dat we vanuit de cirkel van een boomstam moeten werken. Als je een boom door midden zaagt, dan heb je een cirkel of een ellips. En binnen die vorm moeten wij gaan werken. We zijn dus niet totaal vrij. Maar het is ook een extra prikkel om binnen die kleine driedimensionale ruimte die er is, en die zeker niet bijzonder is in de zin van het is gewoon een cirkel, maar vrijwel nooit wordt gebruikt. Want mensen denken vaak toch in een kamer of een hokje. Je krijgt vaak dat men werkt binnen een blok. En wij werken gewoon vanuit een cirkel. En dat is waarschijnlijk ook de reden waarom er heel veel vloeiende lijnen zijn in het ontwerp. Omdat je binnen die cirkel alleen maar het maximaal rendement haalt als je met vloeiende lijnen gaat werken door de cirkel voor je mee te laten werken. Ik denk dat dat een van de inspiratiebronnen is in deze vormgeving. Maar voor de rest, het is gewoon lekker. Het is een apart wereldje. We komen met z'n allen naar het bos en we gaan aan de slag. En we zijn ook lekker afgezonderd van allerlei andere afleidingen. En we kunnen ons echt focussen op wat we aan het doen zijn. En dat vind ik heel fijn. Ik besef dat in dit woud velen hun heil hebben gezocht. In de tijd waar mensen bezit waren van mijn voorouders, die vele eeuwen leed en lijden hebben veroorzaakt. Deze inheemse bevolking, die afstammelingen zijn van de Marons, wat zoveel betekent als weglopen of lafaard, gevluchte slaven die de vernederingen en ontberingen achter zich lieten en kozen voor de vrijheid. Zij streden voort vanuit het binnenland voor de nog in gevangenschap verblijvende negerslaven. Als ik bedenk dat dit regenwoud 5000 kilometer omtrekt en hoe ze zich hebben moeten handhaven, lopen de rillingen over mijn rug. Ik, die een stadskind ben, op mijn oogwenken bediend en niet gewend aan ontbering, weet dat ik veel kan leren van deze kennis die zich direct en zonder omwegen aan je opdringt. Ik weet dat de meeste Surinaamse negerslaven via Nederland vanuit de westkust van Afrika werden aangevoerd en vervolgens in Suriname te koop werden aangeboden aan plantagehouders. Ik zie hoe deze mensen hebben geleerd te overleven en het woud tot bondgenoten maken. En ik kijk om me heen en ben bang voor spinnen en slangen die ik overigens niet tegenkom. Oh,
De houtsoort waar we mee werken heet Wanji. Wanji is een familie van de letterhoutsoort. De officiële naam is Bagassa tilofelia, maar dat mag je gelijk ook weer vergeten. Maar de reden waarom we met deze houtsoort werken is omdat hij dus echt heel erg hard is. En in principe vrijwel scheurvrij. Af en toe is er wel een scheur, maar dat is wat we noemen valscheuren. Dat is wanneer de boom valt, dan krijgt hij een natuurlijke scheuring. Maar de ervaring heeft geleerd dus dat die scheuren niet doorgroeien. Bovendien heeft Wanji, behalve een hele mooie goudgele kleur, goudbruine kleur, heeft hij hele duidelijke concentrische cirkels. En door het uithollingsproces wat we toepassen, ontstaat er een hele nieuwe belijning en vormgeving, die dus dan ook bepalend is voor het uiteindelijk ontwerp. En hier kan je dus heel duidelijk zien dat bij het uithollen er een heel leuk cirkelspel is ontstaan binnen het hout waar je mee werkt. Hij is heel erg zwaar. Hij heeft een bepaalde nerfgroei die dubbel is, waardoor hij dus een stuk taaier en steviger is. Waardoor hij dus ook veel langer meegaat. Normaal gesproken moet zo'n boom een aantal eeuwen meegaan. Ik heb geen idee hoe lang, maar in ieder geval het overleeft ons allemaal. Tijd is in deze omgeving een relatief begrip. En productie is hier in zijn ware context teruggebracht. Ik besef dat het oordeel dat gevormd is in de westerse gemeenschap dat inheemse lui zijn enkel een temperatuurverschil is. Geld is hier geen doel, maar een middel om in de dagelijkse behoeften te voorzien. En respect en liefde voor het natuurlijke ritme vormen de basis voor een gezonde geest. Ik geniet van mijn hervonden waarde en ben vastbesloten om als ik terug ben mij niet meer mee te laten sleuren in de gekte van de collectieve manipulatie. We gaan terug naar Paramaribo, waar we nog een laatste interview zullen hebben met Botti over de kunst van het leven. En ik heb maar één gouden stelregel, dat ik probeer, want je weet natuurlijk nooit als het je volledig lukt, ik probeer daarbij zoveel mogelijk anderen niet te kwetsen op weg naar mijn doel. Ik heb veel gereisd, ik heb veel gezien, ik heb op allerlei niveaus mogen meedraaien. En het leuke was dat ik overal indruk heb opgedaan en ik eigenlijk heel onbewust altijd al een leuk nestje heb willen bouwen voor mezelf, zo leuk mogelijk maken thuis. Vandaar ben ik me eigenlijk een beetje gaan verdiepen in interieur. Kunst en interieurkunde in de zin van kijken wat mensen doen, de boeken ook nakijken. En je doet er allerlei ideeën op. Maar op een gegeven moment kom je dus op het punt dat je bepaalde ideeën hebt die je niet terugvindt in de winkel of in de boeken. En dan blijft er maar één ding over, moet je het zelf gaan maken. En dat heb ik dus op een gegeven moment gedaan. En van daaruit dus eigenlijk een balletje gaan rollen. Juli aanstaande wordt het 2 jaar.
dat ik mijn eerste ontwerp heb getekend en heb voorgelegd aan het team waar ik mee werk in het bos. En ik heb dat in juli aan hun voorgelegd. Ik ben weggegaan, ik ben half augustus teruggekomen en toen stonden mijn eerste ontwerpen min of meer driekwart klaar. Ik heb toen geholpen ze af te maken en van daaruit zijn vervolgontwerpen zich gaan ontwikkelen. In september, begin september, het is heel snel gegaan allemaal, hè? Begin september kwam Erwin de Vries toevallig bij mij over de vloer thuis. Erwin de Vries is zo'n beetje de grootste kunstenaar die Suriname in de afgelopen 50 jaar heeft gekend. Hij is de kunstambassadeur van Suriname geweest, is hij nog steeds. Hij doet dus nu ook mee met het slaafmonument gebeuren. En voor mij was Erwin de Vries dus ook een soort godheid in de kunst voor Suriname. En dat die man bij mij thuis over de vloer toevallig kwam om mijn moeder wat vers groente te komen halen. En mijn spullen zag en zei van, goh, ik wist niet dat je zo'n kunstenaar was. En ik zei, nou, ik ben geen kunstenaar. Ik maak gewoon leuke spullen die ik voor mijn huis wil. En me van daaruit eigenlijk heeft gecoacht van, jouw visie, jouw manier van werken, dat is kunst en dat moet je verder uitbouwen. Daar hebben we hele lange kunstfilosofieën over gehad, gesprekken met z'n tweeën. En we zagen dat we allebei op een hele goede lijn lagen over de denkwijze, hoe je een product ontwikkelt of hoe je de kunst ontwikkelt. En dat heeft me eigenlijk behoorlijk geïnspireerd om verder te gaan ontwikkelen. En het werd eigenlijk alleen nog maar leuker toen ik dus na de eerste gesprekken met Erwin zodanig was aangemoedigd om door te gaan dat ik wat vrijer ging ontwerpen. Toen kwam dus de tweede serie ontwerpen aan en toen zei Erwin van, volgens mij ben je klaar om te gaan exposeren. En toen ging me achter mijn oren krabben, zei ik van, nou, als ik een beetje ga exposeren, dan sta ik daar een beetje van, ja, hoe de hel is Botti om zichzelf als kunstenaar te profileren. En toen zei hij, maak je niet druk, want ik ga iets doen wat ik nog nooit heb gedaan. Ik ga samen met jou exposeren. Als jij exposeert, mag je werken van mij gebruiken om toe te voegen aan je expositie. En dan voeg ik mijn naam toe aan jouw expositie. Alleen maar om te onderstrepen dat ik erachter sta wat jij doet. En dan loop je op vleugels. Als de man die eigenlijk altijd een soort kunstgodheid voor jou is geweest, tegen jou zegt van, ik sta naast jou, ik sta achter jou, dan gaan er in je hoofd heel veel deuren open. Erwin heeft een godgegeven talent om, hij is de vormmeester. Elke lijn die hij neerzet klopt. En daar kan je misschien heel veel rare dingen in zoeken, maar ik ben er ondertussen echt achter gekomen. Ik heb hem van dichtbij mogen bestuderen. Ik ben bijna dagelijks bij hem over de vloer als ik in de stad ben. We trekken heel veel met elkaar op. We zijn echt vrienden geworden. En ik heb gewoon gezien, de man is de vorm absoluut meester. En dat is gewoon mooi om te zien. Dat is heel mooi om te zien. Ik heb jarenlang een opnamestudio gehad. Dat begon uit mijn interesse voor muziek. Ik heb eigenlijk vanaf mijn 14e in muziek gezeten. Of DJ in het nachtleven, clubs draaien, feestjes organiseren, etcetera. Op een gegeven moment heb ik in Nederland een paar jaar geprobeerd heel braaf voor een baas te werken, maar ik voelde me niet lekker in die huid. Dus heb ik me daar ook weer van losgerukt en ben ik mijn eigen muziekstudio begonnen. Ik heb het redelijk ver geschopt. Ik heb best wel met veel toppers in Nederland gewerkt, maar ik neigde toch steeds meer naar de zakelijke kant, het organiseren van de financiële zijde van de zaken, het organiseren van de contacten, het netwerken. En ik denk dat een van mijn sterke punten zelf is niet alleen onderkennen wat je goed kan, maar voornamelijk ook onderkennen wat je niet goed kan. Ik heb niet het talent, ik ben geen muziekvirtuoos, ik kan een beetje tokkelen, ik kan wel wat programmeren, maar ik zal nooit muziek kunnen spelen op het niveau van bepaalde jongens. Dat heb ik gewoon niet in mijn vingers zitten. Net zoals ik heel graag had willen zingen in mijn leven, maar ik denk verder dan wat kattengejank kom ik ook niet. Ja, dan heb je natuurlijk mensen die uit ijdelheid, dat noem ik nou valse ijdelheid, dan gaan knokken om van, nou, ik wil toch zanger worden of ik wil toch pianist worden, gaan timmeren aan de weg. Maar als je dat talent niet hebt gekregen, dan moet je al blij zijn dat je het een beetje kan, maar dan moet je op zoek gaan naar andere dingen waar je wel talent voor hebt en dat gaan uitbouwen. En dat is dus wat ik heb gedaan. Dus ik heb jarenlang me met muziek bezig gehouden en aan het einde was ik voornamelijk bezig inderdaad allerlei deals te sluiten binnen de muziek en het nachtleven. En dat is geen ogenblik
ja, dan raak je ook een beetje uitgekeken, het bloeden een beetje dood. Ik was op zoek naar een uitdaging. Ik wilde ook terug naar Suriname, ik wilde terug naar huis. Ik had allerlei teleurstellingen gekregen, niet per se zakelijk, maar ook privé. Waardoor Amsterdam mij een beetje te eng werd. En ja, toen ben ik een beetje gaan. Ik zat veel in Amerika een tijdje. Ik ben ook westwaarts getrokken, oostwaarts getrokken, Caribisch gebied in. Maar ja, toch weer steeds thuis, toch weer steeds naar Suriname. Minstens twee keer per jaar kwam ik toch weer naar Suriname. En het geeft me een bepaalde rust. Op het moment dat ik mijn voeten hier in Suriname zet. Het is een bepaalde rust, het is een bepaald lekker gevoel thuis. En uiteindelijk dacht ik van ja, misschien moet ik het gewoon hier zoeken. Heb ik ook gedaan en ik heb zelden meer gelijk gehad. Suriname is potentieel een van de rijkste landen in de wereld. Dat is niet een fabeltje, dat zijn gegeven feiten. We hebben een hele kleine bevolking. Ik geloof we hebben net zoveel mensen als Almere. En het is algemeen bekend, veel grote landen in Nederland. Maar als je dus de bodemschatten per hoofd vergelijkt, dan zouden we eigenlijk zoals de sheiks in Bahrein moeten kunnen leven hier in Suriname. Het feit dat dat door de geschiedenis heen niet eruit is gekomen, wil niet zeggen dat het in de toekomst niet alsnog zo ontwikkeld kan worden. En ik geloof er heilig in dat Suriname de goede kant op is. Ja, hij is een goede weg opgeslagen. Ik probeer mezelf niet politiek te liëren aan welke partij of welke groepering dan ook. Maar ik heb wel heel erg geloof, en dat heb ik dus ook bekrachtigd bij het laatste onafhankelijkheidsfeest, dat president Venetiaan een heel integer mens is. Die ook nu in moeilijke tijden probeert het schip recht voor zeil te houden, recht voor de wind te houden. Waarbij hij natuurlijk ook te doen heeft met allerlei. Je hebt altijd een kring van mensen waarvan een groot deel wel zijn uiterste best doet. En er zitten altijd een paar tussen die iets minder hun best doen voor de ander, maar iets meer voor zichzelf. Maar het is een periode die denk ik aan het gedijen is. Ik zie Suriname als groeiproces. Hè? Het is net een kind. Je hebt de jeugdjaren gehad, dat was toen we onder de vleugels zaten van Nederland, echt onder de vleugels van Nederland. Dan kreeg je een soort hoe noem je dat ook alweer? Puberale fase. Dat is de revolutionaire tijd geweest, waarin je denkt dat de ideeën en de idealen die jou worden ingefluisterd en verteld, het zijn. Op een gegeven moment kom je er ook achter van nee, er zijn andere normen en waarden. Ik denk dat Suriname nu meer in de adolescentiefase is, waarin aan het volwassen worden is. Er is nu ook een stukje van erkenning over dingen die fout zijn gegaan en fout zijn gedaan. Maar ik denk ook in een hele brede lijn een bewustzijn dat we in Suriname niet alleen de schuld moeten geven naar anderen, maar dat we ook eens een keertje gewoon bij onszelf moeten kijken wat er in onze eigen achtertuin gebeurt. En je kan blijven klagen dat er misschien dat de groente te duur is, maar als je je tuin achterin omspint en je plant een beetje groente, dan kan je hem over 2 weken oogsten en lekker eten in je pan. En dat doet mijn moeder elke dag voor me. Ik vind het heerlijk. Hebben veel meer kracht, denk ik, dan hun wordt toegeschreven van binnenuit. De vrouw is de moeder van het leven. Als ik gewoon kijk naar mijn eigen moeder, wat zij heeft moeten opofferen om mij groot te brengen. Als ik gewoon kijk naar mijn eigen vriendin, wat zij moet opgeven om met mij door te kunnen gaan, om met mij te kunnen zijn. Ik ben heel veel weg van huis. Wat veel vrouwen om ons heen meemaken. En dan toch doorgaan in het leven. De overlevingsdrang bij hun is geloof ik vele malen hoger dan bij de meeste macho mannen. Want het is natuurlijk makkelijk om een beetje je spierballen op te pompen en rond te lopen. Maar je moet er ook wat van maken. En dat zie je vaak bij die woe mannen. Als ze een schrammetje hebben, dan janken ze als kinderen. Wil ik niet zeggen dat ik de stoerste man ben in het land. Laten we dat niet verkeerd begrijpen. Maar mijn visie over vrouwen is vrouwen. Ze zijn wat emotioneler, maar emotionaliteit is geen teken van zwakte, het is een teken van eerlijkheid. Ik vind het heel jammer dat ik mijn zoon niet in Suriname kan laten opgroeien. Helaas heeft zijn moeder het recht, dat is, komt weer zoiets, de wetten en de normen die in Nederland tegenwoordig zo alles in compartimenten drukken en persen. De moeder die heeft bij voorhand het recht over het kind en hoeveel ik ook van mijn zoon hou. En ik hou van hem, houd van mij, dat weet ik. Vind ik het nog steeds belachelijk dat ik elke keer aan een rechter moet vragen als ik mijn zoon mag zien.
Alleen maar omdat ze moeder nooit heeft kunnen verwerken dat ik bij de weg ben gegaan of zo, ik weet het niet. Maar goed, dat is een ander verhaal. Ik hoop alleen dus dat hij op een goede dag, hij is nu 7, elke keer als ik in Nederland ben, probeer ik ook zoveel mogelijk de kans te krijgen om hem te mogen zien. Maar hij wordt op een dag groot en hij wordt eens oud genoeg om te zeggen van ik wil mee met papa naar Suriname en dan neem ik hem mee en dan zal ik hem mijn wereld ook leren kennen in Suriname. Dan kan hij ook zijn familie hier in Suriname leren kennen en ook een deel van zijn eigen cultuur en zijn afkomst. Ik denk dat dat heel mooi is. Maar ik denk dat het belangrijkste is wat ik mijn eigen zoon zou willen meegeven, is wat ik zelf heb meegekregen. Is je moet niet per se zeg maar een rebel zijn, maar je moet wel je eigen weg volgen in het leven. Je moet wel open houden voor net wat ik zeg, dat je kan wel eens een weg inslaan waar je stoot, waar je tegen een muur oploopt. Maar dan moet je niet per se bij de pakken neer gaan zitten. Je moet het gewoon rationaliseren en proberen te kijken als er een andere manier is om het doel te bereiken. Want misschien is het wel een heel goed doel, maar is het niet de juiste weg. Misschien moet je het via een andere route bewandelen. En doe wat je ook doet in het leven, doe het met bezieling. Want dat is het enige wat telt. Alle geld en macht en zogenaamde zekerheden, die vallen totaal in het niet. Wanneer je op de laatste dag van je leven staat, heb je daar geen ene donder meer aan. We worden allemaal geboren, we gaan allemaal dood. Ik denk dat het belangrijkste en het meest waardevolle wat je meeneemt, is je gevoel en je herinneringen. Dus als je een beslissing moet nemen, een belangrijke beslissing, emotionele beslissing, wat voor beslissing dan ook, probeer er dan bij stil te staan hoe je er later over hoe je erop terug zal kijken. Dus als je het dan doet, doe het dan met heel je hart. Of doe het gewoon niet. Ik geloof absoluut dat er een hogere macht, een hogere vorm van leven is die over ons waakt en kijkt en vormt en leidt en die ons een bepaalde richting aangeeft. Maar ik denk als je heel diep in jezelf kijkt, dan kom je die ook gewoon tegen. De truc is om inderdaad diep in jezelf emotioneel eerlijk te kunnen zijn met jezelf. Hoe je bepaalde emoties ervaart, hoe ze je bewegen en hoe je daarop anticipeert. En daar komt dus vaak ook de botsing bij het overgrote deel van, denk ik, mensen die heel institutioneel denken van, goh, als de priester zegt, het moet zo, dan zal het zo wel goed zijn, want de priester praat namens God. Nee, die is gewoon een mens. En er zullen er een aantal geloofssoorten zijn die heel boos op me worden nu. Maar je bent maar een mens en dat staat ook in de Bijbel. We hebben onze gebreken, we hebben onze zwakheden. Maar het wordt bijvoorbeeld vaak weer gebruikt door diezelfde schijnheiligen om te verpardoneren wat zij fout doen. En dan roepen ze wel van ja, we zijn zwak. Nee, je moet met jezelf beginnen. Je moet eerlijk zijn. Dat is nou wat ik daarnet bedoel. Je moet eerlijk zijn met jezelf. Als jij iets doet wat voor jezelf niet door de beugel kan, dan moet jij met je geweten rondlopen. En als je iets doet wat wel goed is, dat diep vanuit je hart komt met een goede bedoeling, maar misschien verkeerd aankomt, heb jij de rust voor jezelf dat je het wel goed hebt bedoeld. En nooit op uit ben geweest om anderen kwaad te doen. En ik denk dat een bepaalde rust geeft die jou eigenlijk ja, het hele verhaal God, de Bijbel, bijbrengt. Van je moet in vrede en liefde leven met jezelf. Absoluut dat er een hogere macht is die de lijnen voor je uitzet. Ik geloof ook dat de lijn die wordt uitgezet een bepaalde voorbestemming is waar het heen zou kunnen gaan. En wanneer die dan dat duidelijk in kaart kan brengen en leert gedurende je leven om die weg te bewandelen en ook de middelen naar je toe te trekken om die weg te bewandelen, dan zal je een heel eind komen. Nederigheid, je moet nederig zijn naar je eigen geweten, naar je eigen ziel. Hogere lijn dan die drive, hè? Ja, er is een hogere lijn dan die drive. Die drive is in principe alleen de olie om ergens te komen. Maar je hebt de rust in je hoofd dat je het gaat halen. Daar gaat het om. Je hebt vrede met jezelf dat je op dat punt gaat komen. Kijk, als jij dingen doet in het leven en het zit constant tegen of het lukt allemaal niet. En je zit constant tegen een muur op te botsen en je komt geen stap verder. Dan kan je behoorlijk gefrustreerd raken. Dat is misschien ook een van de redenen waarom ik geef omdat ik weer in Suriname ben beland. Want Suriname is een veel vrijer land dan bijvoorbeeld een land als Nederland, waar alles dus inderdaad een hele kleine hokjes is.
Ik bedoel, als je ergens in een buurt woont en je wil de kleur van je dak veranderen, dan moet je 3 jaar lang vergunningen aanvragen en door allerlei commissies lopen voordat je de kleur van het eigen dak van je eigen huis, waar je zelf voor betaald hebt, mag veranderen. Hier is er namelijk kan je er gewoon groen, geel, paars tegenaan knallen. En misschien vinden je buren dat niet leuk, maar het is toch jouw huis en jouw... Ja, het is een beetje anarchistisch. En het heeft 2 kanten, want dan kan je zeggen van ja, goh, dat wordt een leuk zootje daar. Het woord zegt nou, een leuk zootje. Want als het allemaal te georganiseerd is, dan krijg je een bepaalde steriliteit die nergens goed voor is. En ik denk dat als ik een beetje heel ver in de toekomst zou gaan kijken, aan het gebeuren is in de westerse wereld. De steriliteit door het super georganiseerde. Je hebt steeds meer mensen die het verzekerde nog willen verzekeren. Die verzekeringen op bestaande verzekeringen willen afsluiten. Ik zei al, als ik echt geld zou willen verdienen, dan zou ik verzekeringen verkopen om verzekeringen af te sluiten. Mensen die alles bij elkaar verzekeren, dan zeg ik verkoop jou een verzekering dat je alles verzekerd hebt. En wat je niet verzekerd hebt, verzeker ik je met deze verzekering. Ik durf te wedden dat er een hele grote markt is. Geeft aan hoe klein er gedacht wordt over een aantal zaken. Waarbij de vrije wil en de vrije uiting van jou als mens, ja, in principe langzaam maar zeker totaal vervaagd. En als dat niet heel vroeg wordt bijgevoegd of gekweekt en gestimuleerd, dan word je eigenlijk al heel gauw in een hokje geplaatst en je moet binnen dat hokje opgroeien als een zuil. Ik geloof dat het leven is een cirkel, het is een bol. Als je universeel zou kijken, Is eigenlijk elke vorm van energie is een soort bol. Ons heelal is een bol, de aarde is een bol, de zon is een bol, een atoom is een bol. Alle elementaire delen van het universum is een bol. Een bol bestaat uit een ontelbare hoeveelheid cirkels. En als je op het moment dat je in een rechthoekig hokje wordt geplaatst, dan zijn er begrenzingen voor jou gemaakt. Een cirkel is oneindig. Waar je ook gaat. Een vierkantje heeft zijn grenzen. En ik denk dat het moment dat je begrenzingen legt, dan valt er iets stil. Want als je bij de grens komt, mag je niet verder gaan. En ik geloof dat in de evolutie stilstand achteruitgang is. Als mens, sociaal, als burger. Je moet kunnen evolueren. Je moet de ruimte hebben om te kunnen evolueren. Je kan een kind van kindsbeen af opvoeden achter een computer. En als het 10 is, dan kent het 12 talen en het weet perfect een computer te beheren. En als je hem buiten loslaat van ga ze in die boom spelen, dan weet het niet hoe het moet. En dat klapt terug wanneer het 30 is en het met zijn vrouw moet spelen, dan weet hij ook niet hoe het moet. Want dan gaat hij achter de computer kijken hoe het moet. Dan weet hij niet wat emotie is, wat gevoel is. Want je leert als kind spelenderwijs liefde voor spullen te krijgen. En niet voor materie. Je leert liefde te krijgen voor maatjes, vriendjes, vriendinnetjes waar je mee speelt. Als kind is dat een kinderlijke liefde. Maar die liefde gaat zich een gegeven moment evolueren. En naarmate je volwassener wordt, dan ga je dus ook de liefde zoeken bij soortgenoten, gelijkgestemden. En dat is dus een emotionele vorm die zich evolueert. En je ziet dus nu toch steeds meer dat mensen via dating servers op computerprogramma's gegevens moeten invoeren hoe ze elkaar... Dat zijn al hokjes bepaald. Dus zo, ik vind dat, ja, je mag het niet zeggen onzin, maar ik vind het een beetje heel erg eng als ik eraan zou moeten denken van, oh god, ik moet nu een nieuwe vrouw hebben, ik moet een nieuwe vriendin hebben. Wat wil ik? Gooi het in de computer, laat de computer het maar vergelijken. Nou, dan ga je 3 dates na en de leukste van de 3. Dat was het. Zullen we maar verliefd zijn? Ik geloof dat liefde magie is. Het is een magisch moment die je gebeurt. En het gebeurt zo vaak in je leven. En als je dat gegevenlijk met 1 persoon kan hebben voor een langere tijd, dan is dat maar alleen maar heerlijk. Want dat gebeurt keer op keer over, elke dag. Net zoals de liefde voor mijn zoon. De liefde voor mijn moeder. De liefde voor mijn vriendin. Tuurlijk, je maakt met iedereen eens een keer ruzie. Je hebt wel eens moeilijke momenten met je moeder of met je vriendin, met je zoon. Maar er is altijd een achterliggende blik waar hij met liefde naar ze kijkt. En een bepaalde verliefdheid. Hoeveel je eigenlijk om die mensen geeft. Zelfs op de moeilijkste momenten. En dat is gewoon een van de mooiste gegevens van het leven, denk ik.